Ik heb dan zaterdag en zondag geweest en maandag deed ik ook veel zeer. En dan heb ik eigenlijk gewoon een looptechniek als stappen gedaan. En dan dinsdag heb ik looptechniek al geplukt gedaan, dat je dan iets beter. Gisteren gerust, dus ik hoop dat het vandaag over is. Ik ga zaterdag doen. Mijn plan was eigenlijk om papa Marie gevraagd van kunnen mij gewoon niet intekenen. Dat alweer, ik denk dat gewoon een klein contract moet kunnen of zoiets. Maar ik denk dat die beter niet doet. En dat ik gewoon op mijn tanden bij de huis. Hoe zeg ik? Ik heb geen pijn als ik stap, geen pijn als ik jog. Ik heb naar u geluisterd hoor, ik heb dit. Dat weet ik nog niet, hè. Als ik misschien nu iets ga doen. Ja. Ik heb gisteren gerust, ik heb dinsdag rustig al geplukt gedaan. En dan zo spoelrollen. Veel 320 spoelrollen. Daar vind ik Gewoon een leven doen we niet zo. Nee, maar ik zit in het gewone leven op mijn stoel. Ja, dan gaan we de stoel stappen en dan weer op, dan kun je dat allemaal doen. Ja. Nee, daar heb ik geen last van. Sinds dinsdag eigenlijk niet. Je kunt vandaag een handdoen. En zondag bezig, ik vond dat ook wel een probleem.